Hé, hij stel hij ik, jongen. Die is best in hintjes. Dan zeg ik hem niet soms, Kareljen. Ja, maar hij is in hintjes. Ja, hij had mijn vreemde opstigings de laatste tijd. Krijgt in je wannen en 10 hintjes. Over het gekke getal geniet ik het er dan. Dan passen mijn hen en ik beter bij elkaar. De meid dit zit in de loft. Ik rook het. Nou dan, roekst toch meer dan ik. Ik rook niks en dat is nog stjerrende kaart. Maar ik hoop al dat Piet Paulus maar gelijk krijgt. Hij had het toen mild waar. Bliksem, dan gaat het aan. Wat dit dan? Ik heb toch net zo'n noordelijk. Daar zie ik mezelf. De lippen zitten mooi te plakken. Nog een paar milde dagen en dan... Dat is bij de voorzamke. Het anker maar nog een skoftje intaped zitten, zou de dokter maar. Vierdes ken ik mijn gong wel weer in. Nou, dan ben we mooi op dit. Hoe bedoelt hij dat? Wat is dat nou vregend deze tijd? Ik heb wel een ijziekenskaart voor die kocht. Ik ga net ijziekje. Dat ankel van die mijn paar dagen voor wat beter. De rest om het nul wel eens een lip. Ik ga nooit weg, de ijziekje. Nooit weer de ijziek. Heb ik al alle jaren te gerrit de ijziek? Ik had dus iets van het ijziek in leerd. Wat ben dit voor de hele wieze keus? Elwies, broek toch de kop, man. Verleden jaar zien wij een grut artikel in de krant over het afscheiden van lippen in Frankrijk en Italië. Unaniem vonden wij dat soks verbeen worden, maar en ik, dus ik. Hé, dat naastje had het op je lippen verzoen. Maar op haar kranten weten ze nou echt van mijn ijziekje. Ik heb wel eens een peer al in wijjoen en rieders hoe ze me daar nou nemen. Juffer, schijnheiligheid. Dat had die faunefanaten toch wel even de dremel, net. Als ze wel een stik in de eerblaas, net. Hoe is vogelreservaten, is nijswarrig, dat de lip meer eens in je leg hebben. Dat heb ik net. Ik ga nijtocht. En dat zoeverheid ik net verkeerd wezen. In de reservaten gaat het volle beter met de vogels als de boeten. En hoe zou dat komen? Het net volle meer een nijswarrig ding. En het net ijs zocht. Ik moet hier wel in de hazenslijn wezen. Hazen de poort beter en de kop zien. Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die wijn. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij die. Maar loop mij maar, ik ben het best bij die. Het pakken al design zelfs van. Ja, wees vanken. En gewoon had al meer dan 50 jaar. Als liet jonkje, hè, ben ik ermee begonnen. En ik had al eens zelfs uitblaast. Tje, dat die van zag. Pakken krijgt er een reden half van. Is dit nou een liphaai? Nee, een skriezaai. Tje, dit is een liphaai. Is het voor? Die. Nou, en dit is een haai van wikkel. Nee, dit hier is van de rok. En deze is van protter. Is het voor? Is al een stukje makkelijk? Makkelijk. Het is een keus. Maar ik zal die wel leren. Als ik wel ook maar zo'n paken vangen, want ik ben een baas, ijziekers. Pakenbaas is een baas al is zeker. Volgens mij begint het hier te stinken. Ruik je het niet? Eigen roem stinkt. God allemachtig, wat een gewichtig gedoe over zoiets simpels als een eitje zoek. Wat wist u er nou van? Ik is niet een leerpaai van een protterij onder de skieren.
Dan moet je zeker de lippen, krekkers, de roeken, de aaien in de bjem blissen. Dat is het nest van een kilometer afstand als kist. Nou, volgens mij liggen ze gewoon in het land op de grond. Je hoeft er niet eens voor in een boom te klimmen. Gewoon oprapen, dat is alles. Maar het wil maar zacht worden. We hebben hier over het aaisiekje. Ja, en ik over ei rapen. Dus dat zal waarschijnlijk het verschil zijn. Jij moet er echt naar zoeken en ik pak ze gewoon op. Heren, zo'n trutkut uit de stad. Die er nooit naar iPhone had. Die zullen wel even zeggen hoe dat zit. Hè? En volgens mij, hè, is dat opscheppen van die Friesen over dat ei rapen niets meer dan het verbloemen van hun eigen minderwaardigheidsgevoel. Oh, kakjuffer. Het maakt even rustig. Deze een het maken al je zelfs voelen. Die had er net voen. Die had er uit helle. Hoe vaak moet ik het nou nog zeggen? Net krant lezen aan de etenstafel. Die is de lipijs van, in Brabant. Dat wordt het direct niet lang meer. Hoe is het, Afke? Begint die bloed al wat hudder te rennen? Had ik net duidelijk genoeg wist? Nee, du hast die ompraten laten door die Hollanders bij de kranten. Vrienden hier, wist je wel, wij mochten het land niet in. Donblier. En binnen nog meer vogels? Ik ga ze net zien. Ik heb wel eens gelezen dat er een nieuwe Europese wet komt die dat ei zoeken verbiedt. Ja, dat kunnen we wel even dwarren en daar wil ik net op wachten. En wat was er dan? Dus hele polder is van matrijenboeren. Als ik die Safir krijg, kunnen ze het land verbieden. Denkst toen nog 4 dat die boeren Safie krijgen? Ze zijn het allereerst zo stom als ooit. Dat het je nou altijd samen maat. Als ik je hindert niet nog pakken, maak ik even zuid maar wat. Dan mag je net op een kop schieten, dat toch mooi kan afgeven. Dan leert het meer eens in je leg. Dus paken denkt dat de boeren het land net verbieden zullen? Nou, is boeren net. Maar ja, dat ben ik geworden, hè. Laatst weten ze een boer uit Holland wij. Hier een pleerskat. En toen spiekerde op al zijn hekken een boertje mij tagong voorbij. Ja, ook in elke gek dat wordt waan dus de klus met er niet van om. Maar op een tijd dus zeggen me met de trekker. En de rater van veren, moordenaar, van mijn land af. Ja, hij reed me haast door de jen in, hè. Wie pakken het bang? Nee, zoek je de pols bij me, hè. Kom ze aan raam aan. En toen het voortreed, toen ben ik met de pols door de veert sprong naar het land van zijn bormen. Wanneer zullen wij het land in? Nou, daar was er even geduld van. Kiest u trouwens wel pols springen? Nou, net zo goed. Maar kan paken maar het leren? Nou, dan pak ik in om door de veert komen. Wist je wat? Ik zal Benny vragen of hij dit dat leren wil. En wat moet Benny haar leren? Met de pols door de veert springen. Oh, geen sprake van. Dat is helemaal niets voor meisjes, slootjespringerij. Toen moest je dochter net onthouden wat u zelfs net kist. Niet kunnen? Over zo'n onnozel slootje springen met een stokje? Ja, God kunstje, hè? Hoe is dat haar? Maar de boerenplomp of de kullebrek? Kullenbrek? Zelfs met slootjes springen heb jij nog vieze, funzige praatjes. Vies mannetje ben je. Ik ben heel weer van zijn praatjes. Maar ja, hij is zelf net kennen en zelfs ook net door. Dat, ja. Oh, dus jij denkt dat ik dat niet durf? Nou, Benny. Nou, de kullebrek maar even denk. Ja, oké. Mooi. Talita, zit er nog één keer voor dan? Niet zien. Nou, Talita. Nou, doe maar even. Nou, het was niet meer.
grote vogels in het land dit hier? Ja, het is kijk, dan wordt het elke keer wat minder. Al een idee hoe dat kom ik in? Nou, er is een verschaat van redenen voor om te dragen, hè? Zou het ijsziekje net een van de belangrijkste wezen? Hij je hem er al eens om tocht om je land voor ijsziekers te verbieden? Nou, brek me de klomp. Daar stoot er mee komst. Een eerste ijzieker. Wat zei je mij er wel net van? Ik kan wel van mezelf stinken. En waarom zouden wij het land verbieden maken? De greinenvogels gaan zo volle te leien. En sjogg eens naar jezelf, hè? Je meen niet eerder? Ja. Nou, krijg dat mee in. Zij stoot stokjes bij de nest dat ik mee naar mat? Nee. Zij stoot nestbeschermers in het land dat jong veet land in gaat? Nee. Nou, en dan Frankrijk en Italië, nou, daar fretten ze elke keer duizenden van die besten op. En dan zullen we net een paar van die eikenziekje mee? Haha, kom nou. Nou. En dan de Fox nog? Ja. Via de Fox net. Maar die naaie flora en fauna wet, dat beestje al heel vrijstelt. En wij maar souveneert meer. Nou, en dat soort vogels op smieten matten? Ach, kom nou. Een foxkind neert ontdaan en een menske wol. Krijgt. Bij meesten zullen het foxen bestaan binnen de perken horen matten. Zo bedoelde ik het net. Nee. De mensen binnen de perken horen en de foxen vrij spul. Ja, dag. Zo kijk ik nou wel in. Oh, dus nou hebben we de foxen net in? Ah, ik krijg wat van Jim. Ik ben nu al bij Fjouwer Boerenwest en die boeren die binnen lieke dom als de efterijnen van Akkei en Bargen bij elkaar. Nou, kunnen we even koffie drinken zonder bekribbekeurigheden, alsjeblieft? Witheid wol, water voor zorgen dat er nog altijd uitzocht worden mij? Nee, nou dan de fox. Praat van de zouder. Ja, ik ben er echt net goed van. Omdat die boeren de fox net vermadje maaien, willen ze de meesten net verbieden het aaien uit te heljen. Nou, daar gaan ze het een groot gelijk hoor. Binnen 14 te volle foxen. Oprom je die brood. Opruimen? Maar vossen zijn van die hele mooie beesten met van die hele schattige jongen. Ja, ze missen mooi, ze missen mooi. Dat is bij de vrouwtje. De mooiste vrouwtje moet het meest voor oppassen. Oh ja? En had je toevallig wel iemand op het oog? Waar zit het nou zo raar? Het waar. Hoe ligt het daar? De fox en de skuld, Jan, hoe bedenken ze het? De natuur reguleert het haar zelfs wel. Ga je wel eens zien wat werk een fox maakt? Rader als een mens kan een fox nooit waan. Een fox jaagt het net alleen nog omdat er honger had. Hij moet het om te matchen. Eén keer wat een fox onrichtert. En die tinken verroodt het op slag. Dat zou hij het wel willen. Nou, is de kleer voor. Dat is de boeslampen en het mes. Of was het zo zelf, man? Nee. Nou, wat moet je er dan met mooi? Jongen, bij mijn eigen heen. Dan krijg je een binding mee. Lijkt ook gevoelig. Wanneer rek je hem, jongen? Ach, dat komt wel goed. En denk erom, hè. Die draaien orde in, die maar staan. Jongen, dat weet ik. Kappen er al en fjert, dat hak oké? Nou zo. De rest die wel denk. Nou, mooi. Goeiedag. Draaien er heen, nog 4,5. Wat met dat kastje? Wordt zo zelfs laatje? Ja, zo wat. Ik wou het nog nooit mooi maken, maar 12 euro stuk, zullen we dat maar dan? Beetje nou. Hast het drok? Is lezen niets? Misschien lees ik wel een boek over eieren zoeken. Zie je leert me net uit een boekje. Dan maak je het land voor in. Kijk. Maar stel er net op uit. Moest je voortgaan? Dit is prachtig waar. De aai en broezen de lippen naar de kont uit. Boven dat afgekomt en ik word geen gedonder. Nou, dan komt afke maar net, ik ben hier in mijn eigen huis. Nog even en ze wil deze kant hier dan niet meer uit. Dan jagen ze die eigen band naar de deur uit. Oh, die draait wel wat bij, denk ik in worden. Nou, wat zei je van? De kop ervoor. Zo neemt de natuurbeschermers wel eens boeren saffie krijgen dat ze de takkeltaal verbieden. Maar dat slag het net. Uw boeren hebben erg voor traditie.
Weten wat de nijswark wij komen mat. Weten dat het ijziekersprobleem het net helpt bij het Fokse-probleem. Hulde voor uw boeren. En nou, het eerste lipaai. Ik betoog het niet dat de vinder van het eerste ei van uw dorp, om kwart te krijgen, ik haf voor de vinder van het eerste ei een oorkonde meidje litten. Het jokje. En dat zal ik zelfs op een feestelijke bijeenkomst uitrekken. Het jokje? Een oorkonde waar je jeuk van krijgt? Jokje is een oorwoord van wiefkliep. Nou, zei je ervan? Nou, maar gauw het veel die successen, dan kiest hij een eigen jokje verdienen. Bliksem was gelijk. Maar als ik nog zelfs dat eerste lip bij vind, hoe moet het dan? Wij komt stoos appetit wij. Stikkend ijsje west. Nou, eerst maar even niet. Heeft iemand Cynthia gezien? Ja, die had ik net heen gestuurd om aaien. De hen, alweer het bloed en de kop erop. Foksenwerk. Shit, daar redde de hennenkroep. Oh, die arme hen. Gewoon een kapper aanbieden. Madje aan de madje. Ja, dan is je met zelfs. Ja, en hij had net eens hangen. Hij had ze gewoon lezen litten. Cynthia bij het hok vandaan. Dat de fox opdoekt is geen himme veilig. Nou, en zakitten nou weg met rijdenvogels. Dan kun je lekker goed ijs ziekje. Dat wil hij als is er net? Ik heb wel eens jet dat lippenpiekjes krijgt voordat ze uit het ei komen, liet ze pieploertjes jouwen. De fox jet het op grote oor staan. En die komt er dan op aan. Nou, dan is het maar beter dat ze van tevoren opzocht binnen. Voordat er piekjes in zitten. Toen hast er nog mijn eigen schenken. Ja, die foksen. Nou, eerst maar een bakje. Veertje? Ik moet net lang met Cynthia. Ik heb de eerste lip bij van het dorp vond. En waar weet vind ik het zelf wel. Dan kan Paken de prijs aan hemzelf zien trekken. Daar zou ik me net de bot op rekenen. Oh nee? Nou, ik maak ze mooie koffers. Dat hoekje loon, hè, daar achter die oude molen. Bij de veert. Ik had Jokje een peker door de veert wegmission. En dan komt er op het oorstukje loon doorheen. Dus ik liep in het verrievelen. Als toen was Ik wil net. Hoe vaak moet ik dat nou nog sissen? Ga je mee, Cynthia? Boodschappen doen. Het is veel gezelliger. Als ik het nou goed wat verstaan, hè, wil hij het van nou aan net meer ijs ziekje? Moet er een psychiater komen? Psychiater? Dan het eerst gek. Maar dan net van mij. Ik heb een wat nuver gevoel bij het hinhok. Een plank en samen los wilst hij het elke dag bij dat hok omspaant. En Fox, die het maar treien, deerbiedt en die ik nog lezen lid. En doe, samen en ene, wie ik aan het tellen. Nou en, ik tel ze alle dagen. Had hij het wel eens jet van Foxen die het hinnen brengen, in steeds van dat ze ze meenemen? Toen bemoeit je nooit met hen. Hoe wist u dan dat er alweer heen? Van men. Het gekke getal. Olve. Penny. Wat stikongelok. Ja, die had de zaak bezorgd met zie ik toch dat hij dit al... Dat tocht hij dan mooi verkeerd. Benny de Fox, ja. Hier met smarige werk op knappe litten en zelfs de onschuld uit hing. Maar goed. Dat weer dan taggelijk wel de eind van Heidsing ijziekerij. De eind van mijn ijziekerij? Hoe betekent het? Als hij het nou nog ontwaart om mij één lip uit thuis te komen, zal de rare praatjes van hij tot de born gaan.
Dat jeuns eigen huid. Hier, maar stoot Laan net in. Nou, ze redden wel even zonder mij. Nu weer. Ons baant het hier altijd in om dit van hier. Ja, ik ken de eerste lippa moeilijk om mezelf te trekken. Ik zet het ijs zeker maar op een serfs in dit hier, ook. Best wel aan het verhoren bent. Van mening bedoel ik. Om eens afke. Om spul voor te komen. Ja, zo zoest het zitten kunnen, ja. Dat vind ik mooi van die. Wist je, Beent? Doet wij verkering kregen, hè? Toen zei hij, zoest dat nou wel dwaam, Famke. Die Beent is een beste jongen, maar bij tijden had er een balken voor de kop. Ja, toen had ze me kregen. Met balken al. Oh, en hoe die balk ik nog aan vanmorgen. Net heel wies, ja. Kun je alleen aankomen. Nou, en? Mag ik even binnenkomen? Er zitten geen mensen meer in de wachtruimte. Ja, wis. Zie ik het wat? De eierverzameling van Bent. Volgens mij moet hij hier ergens wezen. Ja, daar staat er. Ik moest hem ook al bezien. Idioot, wie is ze er mij? Maar dat was net... Ben je tegen eierrapen? Nou, nee. Dan ga je ook wel eens het land in. Wat zo uitkomt. En het is geen lekker gevoel als een pet op een kop mijn ei erin. Pet? Wie is dat net? Een lippa bewaren jou in een pet. Ja, in de boezek in de brekken. Is dit een kievitsei? Dat is goed, zo. En zo'n nestje, hoe ziet dat eruit? Takjes, beetje veertjes, wat mos? Dat zou het al te mooi wezen. Ja, dan kon je elke om gewoon een lippa vinden. Nee. Een kuiltje in de groen. Met strikken soms. Maar dat was mij toch net vertellen. Dat is... Zie mij om het laars aan door die drek lopen. Nee, ik kan nog wel een pet. This is good.
fiets, ai! Wat je stoot eruit? Ongemak hoor. Met de bargen in de slag geweest. Moeten jullie eens zien wat ik hier heb. Dat is een lipbaai. Waar is die wij? Gevonden? In het land? Het liefst. Nee. Ik wilde namelijk wel eens zien of dat zo moeilijk was, dat ijs zoeken van jullie. En zoals je ziet, fluitje van een cent. Krijgt nog huid wat aan het voor oorjen is begin storen in het ijsziekje. Skammes die net. Uit dat ei hier een piekje komen kennen. Ja, als ik hem niet opraap, dan doet iemand anders het wel. Iedereen in het dorp doet het. En Frank is er niet eens op tegen, ik heb het hem gevraagd. Ja, wat beter. Hier met de daai. Nou, wat ga je doen? Koken? Net als mij is van die Nederlands in. Ik zal eens even een lotterie. Lotterie, hè? Wat is dat nou weer? Dan kiest je dat het goed is. Hij zingt! Dit is het eerste liedje van het dorp. Dus is de liter de prijs uitdrukken wat er bent. Dus dat zat te razen van de Jerrywool. Hé, vind je dat niet leuk? Dat je de prijs aan mij moet uitreiken. Nou, dat is dan heel mooi. Ik krijg een heel van haar. De doos dat ik wel nog net. Een zaak bij Sodemietrie en een heel tafereel om koning best. Als je gaat maar zwaaien over. Zwaaien? Ja, wat heb ik beleefd, man? Dat is een loetje. Nou, ik zal goed bij de meidje. Het zie je €1. 15. Je gaat tolven en dan mag je erbij komen. Meesken, maak even je mondacht. Zat je weten, heb ik dit hier een oorkondemeidje litten voor de vinder van het eerste leerpaai van ons dorp. Het Jokje. Nou, hier tocht dat een betoefde vinder dat eerste leerpaai wil vieren zoeken. De zeilstink. Zat je een vuist zo'n merk bieten hebben, heb ik het ijszieken dit hier op een zert zin zet. Want ja, met zelfs een prijs uittrekken, dat kan zelfs net. Geen betoefde ijszieken dus, maar één die nog nooit een iPhone had. Het is net te leeuwen, maar wij zullen het wel leeuwen matten. Talita, wil even naar voren komen. Zet ik daar deze prijs uitrekje, heb ik wel eens nog één vraag. Talita. Mij ik die ijszieke skaat even zien. IJszoekerskaart. En waar moet ik die vandaan halen? Ja, daar ben ik ook bang voor. Maar in dit geval kan ik tijdens het prijs net uitdrukken. En dat spijt mij verschrikkelijk.